eindelijk thuis. Oh, hallo. Ik ben Felicity Vos. En dit is mijn reisgenootje, Flik. Hi. We zijn net terug van een week vol avontuur. En jongen, wat hadden we het leuk. Hè, Flik? Ja. Kom binnen. Dan vertellen we jullie er alles over. Vandaag hebben we in de oceaan gezwommen. En toen gingen we wandelen in de woestijn. Dat bleek een perfecte plek om even te lunchen. En daarna zijn we geklommen naar de top van een hele hoge berg. Het leek heel moeilijk om de berg weer af te gaan. Dus gingen we op een andere manier. Met een parachute. Het was een super speciale dag en ik kan nu al niet wachten tot morgen. Maar onthoud, altijd, avontuur is overal. Ga maar op zoek. De zonnige savanne moet net voorbij deze bomen zijn. Hoeveel meer bomen precies? Sprint wordt echt moe. Wat een geweldig avontuur. Ik kan niet wachten om het festival te zien. Oké, volgens onze berekeningen is de sprankelende, spectaculaire, zonnige savanne... hier? Het sprankelende, spectaculaire lijkt... niet zo spectaculair? Hallo! Hey! Hallo? Hi! Welkom! Oeps, sorry voor het laten schrikken. Ik ben Gabriella Gazelle en dit is mijn bestie Spotter. We zijn kampioen verstoppertje op de zonnige savanne. Hoi! Sadie Zebra hier en dit is Ref. Wij zijn het ultieme do-it-zelf duo. Oh, bedankt! Ik hou van do-it-zelf. Ik ben Giselda Giraffe en dit is Antenna en we houden van savanne slaapfeestjes. Zo leuk om je te ontmoeten. Ik ben Bree en dit is Twist. En dit zijn Danessa en Sprint, Flik en Felicity. Hoi! We zijn blij jullie te ontmoeten. Maar waarom zijn jullie hier 3 dagen te vroeg? 3 dagen? Oh nee, hebben we de verkeerde datum? Uh-oh. Geen zorgen, dit is nog beter. Mee, help ons. Precies, Antenna. Jullie kunnen blijven helpen met voorbereiden. Slaapfeestje! Slaapfeestje? Waar slapen we dan? Op ons glamoureuze glampingterrein natuurlijk. Ik ken kampeerterreinen, maar wat is een glampingterrein? Oh, wauw! Oh, zo cool! Wacht, was dat hier de hele tijd? Ja, en nee, en ja. Op de zonnige savanne zijn dingen niet altijd wat ze lijken. Dit glampingterrein is spectaculair. Oh, Pater en Sage zullen dit kampvuur te gek vinden. Sage wilde nog oefenen op de gitaar voor het festival. Maar ze zullen er snel zijn. Ja, en morgen ontmoeten jullie meer vrienden van ons. Op weg naar de magisch sprankelende tuin. Oeh, waar is de magische sprankelende tuin? Het is net voorbij die bomen. Het was echt de mooiste bloementuin die ik ooit heb gezien. Oh, en ik heb het gemist. En klaar, alsjeblieft. Wauw. Feito. Ik ben erg blij dat je er eindelijk bent, Pedder. Sage stuurde een foto van haar laatste optreden gisteravond. Is het niet schattig? Ze pakt wat spullen en komt eraan. Geweldig. Sorry dat we te laat zijn. Flap en ik deden er zo lang over al onze kleren in te pakken. Onszelf uiten met mode, dat is wat we doen. Toch, Flap? Ja. Zelfexpressie is het thema van de Sunny Savannah Sparkle Spectacular. Hey, hallo allemaal. Huh? Ophelia wil ons bij het podium ontmoeten. Ze bouwt iets super do-it-zelf dat je moet zien. Wow. Wat denk je dat het doet? Ik weet het niet precies. Maar ik bedoel, bamboe en bloemen samen gebruiken. Vindingrijk en stijlvol. Ik ga dit meteen uitproberen. Even wachten, vrienden. Hi. Hi, Ophelia. Dit is Pedder Pauw. En Flap natuurlijk. Hola.
Ik heb geweldige dingen gehoord over jouw gevoel voor mode. Nou, bedankt. Wat mode betreft, is dit een catwalk? Niet alleen een catwalk. Wat je hier ziet, is een te gek, geweldig, sprankelend modetoestel. Wow. We hebben het zo ontworpen dat als je door het sprankelend modetoestel loopt, je outfit magisch wordt verbeterd met glitter. Wow. Sadie, laat ons zien hoe het werkt. Let maar op. Klaar? Ik wil dit filmen voor mijn vlog. En actie! Oh. Dit is zo cool. Oh, wat was dat? Uh-oh. Dat is geen goed geluid. Ophelia? Dat was niet de bedoeling. Wat gebeurde er? Heb je de glinsterende cilinderschroeven wel aangedraaid? Geen zorgen, ik regel het. Wat zou ik toch zonder haar moeten? Glinsterende schroeven vastgedraaid. Nou, laat zien wie je bent. Oh, yay! Wow! Hey! Hey! Ik kan niet geloven dat de Sparkle Spectacular bijna gaat beginnen. Het begint echt ergens op te lijken. Ik denk dat de band klaar is om het festival te openen. Oh mijn god, het spijt me. Het festival openen? Ik dacht dat we het festival gingen sluiten. Denk je dat we er klaar voor zijn? Nee. De Sparkle Spectacular opent altijd met de magische kralenceremonie. Dat is ons favoriete bedoeltje. Ja, we doen elk jaar een nieuwe kleur. Wacht eens even, waar zijn die kralen? We moeten de perfecte, unieke kleurencombinatie bedenken. Nou, deze kralen zijn perfect roze. Roze is mooi, maar paars is speels. Paars is parmantig, maar blauw is baldadig. In Wonderwood kiezen we twee kleuren en wisselen we elkaar af. Oh nee, dat zouden we hier in Sunny Savannah nooit doen. Elke ketting heeft één kleur. Altijd? Altijd. Dit is gewoon niet hoe we het doen. Misschien kunnen we het anders doen. Heb je het over de kralen? Want ik ben het ermee eens. Ze hoeven niet allemaal één kleur te zijn. Natuurlijk wel. Zo doen we het altijd. Maar ik dacht dat het festival iedereen wil vieren. En uniek zijn. Dat is ook zo. Maar we hebben een specifieke manier om iedereen te vieren en uniek te zijn. En dat is hoe we het nou eenmaal doen. Je hebt gelijk, Antenna. Ik hoorde het zodra ik het zei. Ik moet ons samenbrengen, niet uit elkaar drijven. En wij willen je niet van streek maken, maar we willen ook het gevoel hebben dat het ons festival is. Ho, wacht eens even. Ik heb een idee. Wat als we dit jaar de kralen uitdelen tijdens het concert? Ja, iedereen opent het festival. Samen. Maar maakt dat de magische kralenceremonie niet iets minder magisch? Niet als we er wat betovering aan toevoegen. Oké, iedereen. Ik tel tot 3. 1, 2, 3. Wow. Ik vind het top. Iedereen zal deze bedankjes willen. En dan kunnen zij ze dragen tijdens het concert. En het belangrijkste is dat we het samen hebben gedaan. Als een team. Wacht, waar is Antenna? Hola. Fluffy, wat doe je daar? De voorbereidingen voor het festival zijn in volle gang. Wauw! Misschien hadden we niet mede-voorzitters van de festivalcommissie moeten worden. We moeten nog steeds snacks uitzoeken, het podium versieren en oefenen met de band. We moeten dus eigenlijk op 3 plekken tegelijk zijn. Zijn dat niet 2 plekken? Uh-oh. Schoolplein. En zoals een nou functionaar. De lichten op het podium werken niet? Oh nee. Dat is niet goed.
Dat betekent dat we op 4 plaatsen tegelijk moeten zijn. Oh, oh hi. Hoe kunnen we helpen? Serio, podemos? En dan komt de band tevoorschijn. En gaan de lichten aan. Oh, dat is teleurstellend. Ik snap niet waarom het niet werkt. Ach, Felicity, heb je ze erin gedaan zoals ik je gevraagd heb? Ja, natuurlijk. Je weet toch wat ik vind van buitenverlichting? Uh-oh. Hallo, vrienden. Wij zijn er om te helpen. Het goede nieuws is dat we nieuwe sprankelende spectaculaire cupcakes hebben die iedereen mag proberen. Ik ben dol op cupcakes, maar we moeten de lichten repareren. Misschien een ander bedradingssysteem. Ik begrijp niet waarom het niet werkt. Dit glazuur is heerlijk. Je moet het proeven. Ah. Oh. Kijk. Wauw. Wow. Oh, wat zijn ze prachtig, hè? Zo sprankelend. Dus even. Het is een magische, sprankelende tuin, toch? Ja. Wauw. Wauw. Misschien is het maar goed dat mijn lichtplan niet werkte. Maar het werkte wel. Het zelf doen betekent niet dat je het allemaal zelf moet doen, toch? Nu is elke bloem anders. Net als wij. Dit wordt de beste Sunny Savannah Spectacular die we ooit hebben gehad. Ah. En als we samenwerken, hoeven we niet op 3 plekken tegelijk te zijn. Weet je, je hebt gelijk. Oh nee, de repetitie met de band. Ik moet gaan. Ik kan niet wachten tot ons slaapfeestje vanavond. Ik ben gek op slaapfeestjes. Heb je de foto's gezien van Sadie voor de meest magische haarsprankelingwedstrijd? Ze zien eruit als rocksterren. Zij iemand rockster? Sage! Je bent er! Sage! Ik hou van je muziek. Mag ik je handtekening? Sage, dit is Gabriella. Hey! Hoe gaat het? Giselda en Camilla. Leuk jullie te ontmoeten. Sage, we zijn zo blij dat je op de Sparkle Spectacular speelt. Dit wordt echt geweldig. Wat je ook nodig hebt, vertel het ons. Geweldig. Ik zou graag de rest van de band ontmoeten. De rest van de band? We hebben niet echt een band. Geen band? Ik kan niet zonder een band spelen. Oh. En hoe kan muziek geen deel zijn van een festival over jezelf uiten? Nou, ik denk dat wij wel de band kunnen zijn. Oh ja, maar we hebben helemaal geen instrumenten. Behalve onze stemmen. Toch, Flap? Ja, misschien. Oh, wat gênant. Wacht even, we zijn in Sunny Savannah, toch? Ja. Een plek waar, volgens mij, niet altijd alles is wat het lijkt. Jij hebt je huiswerk gedaan. Dus met wat inspiratie en creatief denken kunnen we misschien hier alle instrumenten vinden die we nodig hebben. Echt waar? Oh. Dat daar kan een instrument zijn. Oh ja, ik denk dat ik het snap. Oh ja. Oh. En dit dan? Kijk. Stimulerende keyboards. Ik wou dat ik kon spelen. Een betoverd keyboard. Cool. Woehoe, laten we rocken. Ja, super vet. Te extreem? Oké. Rustig aan. Wat we nu nodig hebben is een lied. Misschien kunnen we die schrijven. Ja. En we kunnen de andere meisjes vragen om een dans te doen. Goed gezegd, Keper. Oké, we gaan de wereld inspireren. 5, 6, 7, 8. Ja! Oké. Misschien moeten we een paar keer repeteren. Welkom in het bedrijf.
Savannah Doolhof, Wonderwood vrienden. Yeah! Als jullie lokale Doolhof-expert, Gabriella Gazelle, zal ik even uitleggen hoe dit allemaal werkt. Sorry dat we te laat zijn. Hoi. Hoi, Gabriella. Het spijt ons enorm, maar ik was nieuwe haarstijlen bij Ophelia aan het uitproberen. Oké. Wat ik dus wilde zeggen. Ik probeer de nieuwe mode uit bij Lacey en op Rapid Feathers and Flap. Wacht, waar zijn Rapid Feathers and Flapper? Oké. Ik denk dat Gabrielle het betoverde dol van onze nieuwe vrienden uit Wonderwood heeft uitgelegd. Nee, dat is het. Ja. Zoals ik al zei. We hebben zoveel goede dingen over jullie allemaal gehoord. Welkom, Bree, Felicity en Danessa. Hoi. Oké. Het betoverde dolhof is je laatste taak voordat we bij de magische, sprankelende tuin komen. Goed, het doel van deze taak is om de gouden roos te vinden. De gouden roos? Te gek! Het is een betoverende roos die we elk jaar gebruiken om de bloemen te verlichten en het festival te beginnen. Wauw! Laten we het doen! Kom op, laten we gaan! Maar dit doolhof kan vol verrassingen zitten. Dus beloof me dat je voorzichtig zult zijn en bij elkaar blijft, oké? Beloofd. Oh, het is heet en droog en ik wil gewoon... Wat wil ik? Water? Nee, wat ik wil is nat. En koud. Water. Nee, het is, weet je, wat je wilt als je mond droog is. Water! Nee, ik... Oh, ik had gelijk. Het is een enorm ijsje. Bree! Jongens, ik kan het bijna aanraken. Bree, kom terug! Het komt dichterbij. Het komt niet dichterbij, Bree. We halen het in. Ik denk het niet. Gewoon een beetje verder. Wacht, stop! We moeten de gouden roos vinden. Om onze vrienden te helpen met het spectaculaire sprankelende festival in zonnig Savannah. Ik denk dat dit is waar Esmeralda het over had. Zonnig Savannah. Waar dingen niet altijd zijn wat ze lijken. Het ijsje is niet echt. Wauw. Daar is het. Kijk. Dat is het. Wacht. Samen. Teamwork. Wauw! Oh, wauw! Geweldig! Wauw! Het is je gelukt, Felicity! Nee, we hebben het samen gedaan, als een team. Ben je klaar om de magische, sprankelende tuin te zien? Ik begin te denken dat zonnig Savannah veel meer te bieden heeft dan wat we zien. Savannah, sprankelend, spectaculair. Naar de magische, sprankelende tuin te brengen. Yay! Woo! Spannend! Ik neem mijn kaart mee. We moeten onderweg Esmeralda Olifant ophalen. Esmeralda! Esmeralda, waar ben je? Ik ben hier. Oh, daar ben je. Ik word altijd een beetje verlegen als ik nieuwe vrienden ontmoet. Graceful Pruny en Mammoth ook. Dat is oké. We worden allemaal soms een beetje verlegen. Behalve Felicity. Ja, ik ben een vos in een porseleinwinkel. Of was het een stier in een kippenhok? Ach, nou ja, het is allemaal verleden stro. Ik ben zo blij dat jullie er zijn. Willen jullie afkoelen in de betoverde waterpool voor we naar de sprankelende tuin gaan? Oké. Het is echt te gek.
Is dit de betoverde waterpoel? Ik ben onttoverd. Het is zo... klein. Op de zonnige savanne is niet alles altijd wat het lijkt. Ik snap het nog steeds niet. Ik ook niet. Het draait allemaal om teamwork. Blijf bij elkaar en de rest lost zich vanzelf op. Nou, oké. Okay. Het is het proberen waard, denk ik. Wow! Wacht, wat gebeurt er? Wat is dat? Wauw! Ongelooflijk! Ongelooflijk! Ik geloof het niet! Dat klopt, Twist. Omdat we samenwerkten, als vrienden. Dat licht was spectaculair! Wat was dat? Dat was de geheime, magische, sprankelende tuin waar we het festival houden. Maar dat is zo ver weg. Niet zo ver als je denkt! Hoi! Maar eerst nemen we jullie mee naar het betoverde savanne Doolhof. Een doolhof? Daar ben ik dol op! Wat een avontuur! Dames, als toonaangevende expert van Sunny Savannah op het gebied van haar, beloof ik dat deze glanzende hoofdbanden de perfecte accessoires zijn voor de Sunny Savannah Sparkle Spectacular! Yeah! Hallo allemaal! Hey. Hallo! Hallo! Ik ben blij dat jullie er allemaal zijn, want Ref en ik hebben een verrassing. Ik hou van verrassingen! Lacey, weet je nog vorig jaar in het Doolhof toen je de betoverde magische spiegel vond? Ja, natuurlijk. Die spiegel veranderde mijn leven. Mainzie, kijk! Oeh. Die spiegel had echt mijn leven veranderd. Maar het bleek slechts een luchtspiegeling te zijn. Toen ik klaar was met de Doolhof, verdween hij. Dat is wat ik ook dacht. Tot vandaag. Tada! Ah, dat is hem! Ref vond hem in de magische sprankelende tuin. Wat? Geweldig! Goed gedaan, Ref. Abrigado! Wacht eens even, ik heb een idee. Denk ik wat ik denk dat jij denkt? Als jij denkt dat ik denk dat we de spiegel moeten gebruiken om de perfecte kleur te kiezen voor de meest magische haarsprankelingwedstrijd van de Sunny Savannah Sparkle Spectacular, dan ja! Ik dacht aan cupcakes. Maar dat is ook een goed idee. Ah! Oh, ik hou van dit idee. Oké, ik kijk en perfect. Welke kleur is het? Paars. Maar je hebt toch al paars haar? Ik weet het, omdat paars de juiste kleur is. Dus laten we paars meedoen aan de Sparkle Spectacular. Absoluut niet. Paars? Dat is belachelijk. Het kan niet paars zijn. Als we willen winnen, weet iedereen wat de juiste kleur is. Paars! Hier, probeer eens roze. Ik zal je laten zien hoe het werkt. Maar ik wil geen roze maar proberen. Maar het idee is juist om je kleur te veranderen. Maar ik wil mijn kleur niet veranderen. Nee, geloof me. Geef! Heide! Hij is van me! Heide, stop! Van je maakt hem nog kapot! Ra-au. Oh, wow! Wat als? Wacht eens even. Denk ik wat ik denk dat jij denkt? Er is geen juiste kleur. Cupcakes! Waarom kan ik niet stoppen met denken aan cupcakes? Danessa, het spijt me dat ik de spiegel van je afpakte. Het spijt me dat ik je niet steunde bij het uitproberen van nieuwe dingen. Soms is het moeilijk om de juiste manier te vinden om jezelf te laten zien. Er is denk ik geen juiste manier. Dat maakt ons allemaal uniek. Zo winnen we nooit de meest magische haarsprankelingwedstrijd. Wacht eens. Laten we nog één ding proberen. Oh, zo cool. Wow. Ik denk dat we een winnaar hebben. Ha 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 ha!
Sparkle Spectacular. Alsjeblieft, één voor jou, één voor jou, één voor jou. Oh. Één voor jou, één voor jou. Oh, hier is één voor jou. Oké, ze snappen het. Oeh, wat een originele outfit, Bree. Zowel jij als Twist zien er betoverend uit. Obrigada. Bedankt, Lacey. En ik hou van je haarkleur. Het maakt je zo uniek. Ah. Dus, ik hoorde gisteravond de repetitie van de band en het was in sparkeratief. Is dat een echt woord? Nee, zelfverzonnen. Ik vind het geweldig. Ik ook. Attentie, enchantemals en besties. Welkom bij het openingsoptreden van de Sunny Savannah Sparkle Spectacular. Better. Better. Is alles oké? Iedereen kijkt naar ons. Je maakt hem nog. Wauw. Nu je het zegt, het is best wel zenuwslopend. Nu ben ik nerveus. Ja, we hebben nog nooit eerder opgetreden voor mensen. Oh nee, nu jij nerveus bent, ben ik nerveus. Dit is mij nog nooit overkomen. Wat gebeurt er? Ik denk dat ze plankenkoorts hebben. Maar ze hebben zoveel geoefend. Ze zijn niet klaar voor. Ik weet het. Hoe kunnen we helpen? Wat kunnen we doen? Ja. Denken jullie misschien wat ik denk? Dat we ze moeten aanmoedigen? We hadden meer cupcakes moeten meenemen. Weet je wat? Jullie hebben allebei gelijk. Maar laten we eerst onze vrienden steunen. Ik ben niet meer nerveus. Ik ook niet. Ik voel me zo... Oké. Vriendschap.